Zo, oké. Dan moet ik dat zeggen. Ja. Nu, kun je ons nog even omslaan? Hey, ik ben Volkert. Dit is week 9. Leuk dat je kijkt. Stay tuned, want we hebben straks een Q&A. In één keer goed, hè? Yeah. Yeah. Wat? Nee, die gast kan alles. Oh, ja. Is hij goed? Ja, is goed. Ja, is goed. Ben je in het water gevallen? Hoe kwam dat nou weer? Nou, ik zat te jagen. Ik wilde even niet op en toen vloep in de water. Hij zei zo, even stoeren voor de mensen en toen vloep. Oei oei oei, en heb je hem al schone kleren? Pas wel, kop. Heeft hij tijd om uitgebreid te douchen? Nee. Nee, hè? Hij moet even snel een handdoekje afdrogen. Even schone kleren aan, dan gaan we lekker het water op. Weet je? En de rest moet poepen. Ja, dat moet je ook doen, hè? Dat moet ook gebeuren. Ja, dat moet ook gebeuren. Dames en heren, moet je even kijken wie we hier hebben. Deze zijn echt cool, zeggen ze. En die wilden in de vlog, hè? Nou, vertel het maar. Hoe cool zijn jullie dan? Heel cool. Ja. Tussen 0 en 10? 0 is niet cool en 10 is super cool? 10. Echt? Ja. Jij bent 5. Ik ben 5. Oh, nee, okay. Jij bent ook 10. Okay. Let's go! Week 9, hè? En Beppie is er ook. Waarom heet jij Beppie deze week? Ja, Beppie is een beetje mijn bijnaam. Dat is een beetje bij ingeslopen, maar het is een beetje mijn alter ego. Meestal op vrijdag komt Beppie vooral naar boven. En Beppie kan ook heel goed dansen, dus stay tuned voor vrijdag. Maar de vragen zijn binnen. De set is klaar. Waar gaan we zitten? Ja, dat is een verrassing. Claire is klaar voor. Ik heb er zin in. En er zit een kleine verrassingseffect aan de Q&A, want nou, dat zul je ook wel zien. Blijf ik kijken. Heb ook nog een verrassing. Ja? Dat zien we dan ook wel. Oké. Okay. Is goed. Doei! Waar zijn jullie vandaag geweest? Nou, in het stadje heen. En nu nog even een rondje hier varen en dan straks terug? Ja, we gaan hier achter de breken aan, hier eruit. En dan gaan we weer in de sleep liggen. Wij zijn dus elke dag zijn we in het water gevallen en elke dag zijn we nat geworden. Nu zijn we alleen één keer nat geworden, omdat we moesten plassen. En toen zijn we in het water een beetje gaan hangen. Maar voor de rest zijn we gewoon, en ik zit ook gewoon hier in kleed. Nee, jullie zitten er wel chill bij, ja. Hey, Sophie! Joost. Ben je er ook weer in week 9? Ik ben er ook weer, ja. Mag ik een bestelling doen? Dat ligt er aan wat de bestelling is. 1 leerlingfok, alstublieft. Heb je die? Ja, ze zijn wel in schaarste, maar ik heb er wel. Kijk ze aan. Kom even zo, want ik kon er net niet bij. Wow. Hey, goed trucje dit, hè? Dit is wel een goed trucje, zeg. Deze is namelijk voor die leerling daar. Nou, fok in. Perfect. Dus gaan we er even in hangen. Hoi. Hey. Nee, helemaal, hij heeft ons helemaal nat gemaakt. Wie? Ja, jij. Ikke? Ja, de volgende keer een beetje anders. 1000 excuses. Hey, vooruit! Vet vakje, lekker! Je hebt echt een hele mooie pet. Wat zeg je? Dat je een mooie pet hebt. Heb ik een mooie pet? Ja! We hebben een mooie vlag in de boot hangen. Wat is dat? Blauwe vlag. Als je iets goeds hebt gedaan gisteren, ja? Mag je het ophangen. En wat hadden jullie goed gedaan gisteren dan? Hij viel onder water. Ik had al zijn kleren onder warm water gezet, zodat alles eruit kwam en opgehangen en opgedroogd. Dus het was heel lief van hem. Ja. En daar kreeg je die vlag voor. Ja. Nou, terecht ook. Ik wil wel even een dikke box hoor. Bam. Bam. Pasen.
En dan schrikken ze, hè? Ja. Wow, het wiebelt wel een beetje, want we zitten op de Instagram spoor. Niet op het eigen weer. Nee, daar ga je morgen naartoe, hè? Ja, ja. Zeker. Ja. En ik zie nu dat ze dat aan het oefenen zijn. Oefentocht. Yes. Maar weten jullie wel dat er morgen de wind vanaf de hele andere kant gaat waaien? Als het zonnetje er maar is. We verhuizen van dit eiland naar het eiland op de Egermeer. Ja. Doei! En dan zie je dit voorbij komen. Hier zit gewoon te chillen. Hier, stuurman, mevrouw op de achterdek, helemaal vast gerikt. Dat ziet er wel goed uit, Volkert. Kijk hem aan dan, kijk hem aan dan. Lekker! Ja! Oké. Okay. Yes! Oeh. Met de tattoo ladies. Wat zijn jullie gaan doen, dames? We zijn lekker aan het tatoeëren. Fuck tattoos aan het maken. Zijn dit echte tatoeages of zijn dit... Nee, het is echt bestift, een speciale stift. Oké, dat gaat er ook weer af. Ja. Straks even het surf ook in en dan is het weg. Ja, even douchen. Oké, wat zie ik hier? Het is een fuck, want heel veel mensen doen keelboot. Oh, oké. En kan je in deze versie ook voor de laser of de katamaran krijgen? Ja, zeker. Dat is de leerling, of niet? Nee, dat is ook toevallig. Ja, dat is ook. Maar lange broek. De mini-versie. Alright, lekker bezig. Mag je telefoon niet op jezelf schoenen op tafel? Dat zijn de regels. Dat zijn gewoon de regels. Ja. Ja. Hey, hè? Hoe lang kom je hier nou? Nou, weer spreken. Shake it up. Welkom bij de Q&A, live in week 9. En we hebben een live hack, hè, op de beurt. Jongens en meisjes, kijk goed. Ja, met avondeten heb je natuurlijk gewoon een bord en een soepkommetje daarop. En de truc is dat je eerst het bord omdraait, daar het soepkommetje op zet. Zodat het bord nog niet vies wordt als je zeg maar soep eet. Bordjes omdraaien. Hop. Zet je de soep op je bord. Dat wil je net. En zo vet je op je schoot, hè? Kijk, en dan doe je natuurlijk voor al je kamergenoten, tafelgenoten. Och. Dus dat zou ik even voor jou doen, natuurlijk. Oh, dat vind ik zo lief van jou, Sophie. Geen probleem. Alright. Joost, heb jij nog wat vragen voor de Q&A? Nou, we kwamen binnen, hoor, Claire. Ja? Ja. De eerste vraag was eigenlijk, zijn er ook Mentos te krijgen in de bar? Of er nog Mentos in de bar gaan komen? Nou. Of ze gaan komen, dat weet ik niet zeker, maar we kunnen het zeker even gaan vragen. Ja, want het klinkt als een heel, heel lekker idee. Het lijkt me wel lekker, zo'n frisje, laat zijn. Een fris smaakje in de mond. Heerlijk. Als jullie bij de bed komen, heb je dan wel eens heimwee? Of is het heimwee na de beurt? Dat kan natuurlijk ook. Of ik heimwee heb gehad na de beurt? Eigenlijk heb ik eerder beurtwee en dat is eigenlijk heimwee naar de beurt. Dus ik zou eerder zeggen dat je de beurt heel erg zou missen. Hey. Proost, hè? Cheers. Hey, voor de mensen die deze week niet waren. Hebben jullie de Rea Cliff al eens in plané getrokken op het Hegermeer? Zo. Of wij de Rea Cliff les in plané hebben getrokken. Nou, wat zou ik dat graag willen? Ik denk dat het mijn grootste droom is eigenlijk. Het zou wel echt een stunt zijn als we dat zover zouden krijgen. Hè? Maar misschien gaan we het wel de flikken in week 9. Art Airborne, ik weet niet of je de Rea Cliff kent, maar dat is een platbodem. En platbodems gaan niet echt in plané. Huh? Maar ja, maar niet maar uit. We sluiten het niet uit. We sluiten het niet uit. Die kerrysoep van Cookie. Wat is dit nou? Wat krijgen we nou hier? Wat doen jullie hier? Collega's. Collega's. Hoe is het met jullie? Ja, goed. Heerlijk, wij zijn lekker onze kerrysoepje aan het eten. Hoe is het met jullie? Ja, we waren net onderweg naar de steiger om even nog wat dingetjes te klussen. Nu we er inderdaad toch zijn, hebben we wel een live vraagje. Wij beginnen met een vraag aan onze Joost. Jij staat altijd aan die kant van de camera, ja. Maar wij vonden het leuk om jou eens hier te krijgen. Kom er even bij. Joost is al heel lang cameraman en medische... Of nee, medische. Ja, ik werk ook in het ziekenhuis. Mediapersoon hier bij de Beard. Maar hiervoor was je ook al bij de Beard. Ja. En wat is er nou eigenlijk het meest bijgebleven van... Leukste herinnering. Leukste herinnering. Aan de Beard.
Nee, dat weet ik wel. Wat heel vet is hier, is natuurlijk de boerderij en de omgeving en de accommodatie. En we hebben één keer, dat is een jaar of, ik denk 8 geleden of zo, hadden we een personeelsfeest hier. En we hadden de boerderij omgetoverd tot één grote laser game. Wow. Paradijs. Wow, wow, dat is echt vet. Met rookmachines, met lampen, met lasers. En buiten stond iedereen in teams klaar met pakken en sminken zo. Dus we hebben de hele avond hebben lopen schieten in de boerderij. Met muziek, weet je al, van die trailmuziek en zo. Het was pikdonker. Dat is super vet. Maar goed, dat is het niet met zeilen, maar dat was wel hier. En dat vond ik heel cool, want het waren met allemaal collega's. Ik denk dat het wel iets is voor het volgende personeelsfeest. Wat is de leukste boot? Jeugdboot! Jeugdboot! Kielboot roest de beert, olé olé! Ik dacht, Kielboot roest de beert, olé olé! Dat valt best wel mee, olé olé! Dan nog een accommodatievraag. Wat is een fijne kamer om bij de beert te slapen? Nou, ze zijn allemaal heel fijn, moet ik zeggen. Elk kamertje heeft zijn eigen charme. Ja. Je kan of met wat minder cursisten liggen en dan heb je het misschien iets knusser en wat gezelliger en rustig. Kamer 4, dames en heren, die heeft een veel breder bed dan alle andere kamers. Precies. Andere kamer slaap je bijvoorbeeld weer met 12 en dan kan je lekker met elkaar gaan weerwolven op de kamer. Dus elke kamer heeft zo'n charme. Dan nog even een shout-out naar Elin van Pinksteren. Die zegt namelijk, ik kom volgend jaar. Vet leuk. Shout-out naar jou, Elin. Shout-out, Elin. Belangrijke zelfvraag. Evi vraagt zich af of als ze heeft ingeschreven voor windsurf, of ze dan ook nog iets anders mag. En zodra je hier aankomt, ga je altijd nog even langs de hoofdinstructeur van die week om te bespreken wat je het liefst zou willen. En dan is het bijna altijd mogelijk om te wisselen. Dat kan alleen anders zijn bij de katamaran, want daar is het soms iets lastiger. Maar verder kan het. Maar de windsurf is wel heel leuk. Dus ik zou hem zeker een keer proberen. Ja, dat is heerlijk. Hey, Floris Schalk vraagt, wat is het telefoonnummer van Mathilde? Volgens mij heeft Mathilde Instagram, dus ik zou zeggen, sluit lekker in de DM'tje. En misschien dan geeft ze hem wel. Wat wordt er meest gesnackt in de bar deze week? Ja. Er wordt natuurlijk weer heel veel gesnackt. Maar ik denk dat het favoriete snackje van deze week, het is eigenlijk heel simpel, gewoon chipje naturel eigenlijk. Chipje naturel? Dat... Als je dan van de andere kant wil kijken, dan zijn het vaak de Maltesers die het goed doen. Ja, die zijn eigenlijk altijd wel populair. En dat begrijp ik wel. Ja, die zijn ook heel lekker. Die zijn ook gewoon ze zijn heel lekker. Net als dit soepje trouwens. Ik vind het soepje ook. Ja, ik neem nog een soep. Ik ben ook nog een beetje soep, dus ik doe even zo. Mag wel even één keer. Zo, voor de camera. Dames en heren, dit is iets wat niet altijd gebeurt. Dit doen we exclusief bij de Q&A tafel. Laatste vraag, en die is voor Fien van Geenhuizen. Dat is wel leuk. Fien was er vorige week ook. En Fien had een foto gemaakt met de camera toen ik foto's aan het maken was. Dus toen zei ze, mag ik een keer een foto van jou maken? En die vroeg die foto die zij gemaakt heeft, waar die is. Dus die komt nu in beeld. Bam, bam! Dit was hem. De week 9 Q&A. Wow, wow, wow. Bedacht door Claire en Sophie natuurlijk. Als je het leuk vond, laat even reactie achter, belletje, duimpje, alles wat je kan doen. En dan gaan wij nog even de toetjes er even binnen rammen. En hoe doen we dat? Zonder handen en zo snel mogelijk. Zonder handen? Om de handen achter de rug, jongens. 3, okay. 2, 1. Tuurlijk! Ja, tuurlijk! Dit was week 9. Tot volgend jaar! Doei!